We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Wie wordt de beste kerstman van 2012? Welkom bij Man bij het Hond. Ik ben Charlie. Ik doe al een jaar of 20 kerstman. Ik ben Albert van der Wiezen, ik ben 50 jaar en ik doe al kerstman ruim 18 jaar. De kerstman die spoort niet. En ik heb zo'n beetje die richting, die neiging om grappig te maken, grollen. Ik ben Willem Hilhorst uit Hilversum. Ik ben 65 jaar. Ik ben al 35 jaar kerstman. Ik ben Arie Schutte. Ik ben 72 jaar. Ik vind het heerlijk om kerstman te zijn. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Over the fields we go, dashing all the way. Ik ben Adrie Kruithof. Ik ben 81 jaar. Ik doe het al 15 jaar. Ik trek een pak aan en dan ben ik niet meer Arie. Dan voel ik me de kerstman. Nou, ik ga winnen omdat ik gewoon de beste kerstman van Nederland ben. Ik de beste kerstman? Dat moet nog even zich uitwijzen of ik de beste kerstman ben. Als ik in mijn pak ben gehesen, dan ben ik een ander. Dan ben ik echt de kerstman van Nederland. 5 kerstmannen strijden deze week om de prestigieuze titel Beste Kerstman van 2012. Iedere dag worden zij onderworpen aan een pittige test. In de Man bij het Hond Kerstslag. Op het oog 5 doodgewone mannen. Maar in werkelijkheid schuilt in ieder van hen een ware kerstman. Vandaag ziet u of de kerstmannen in staat zijn om snel in hun werkkleding te verschijnen. Ik schat mijn kansen heel hoog. Niet als 1, maar toch wel 2 of 3. Dat schat ik voor mezelf in. In een flow zat ik denk ik eigenlijk agressief. Ja, ik denk, we gaan hem toch proberen te winnen in ieder geval, sowieso. En dan ging het mis, met mijn linkervoet. En toen ging ik met mijn rechtervoet mis, maar ik bleef nog moed houden. Normaliter heb ik nog wel eens last met mijn laarzen aantrekken. Nou, die gingen nu ook heel vlot aan, dus dat ging lekker. Toen hoorde ik de eerste bel al. Ja, toen denk ik, nou gaat het niet goed. Toen ik klaar was, denk ik bij mij, hey, ik ben als eerste. Ik keek even snel rechts en links uit mijn ooghoek en dan denk ik, hey, iedereen is nog niet klaar. En toen had ik alle bellen gehoord en toen was ik de laatste met de bel. En toen had ik een klein beetje de balen van. Ik had het niet verwacht dat ik helemaal de laatste zou zijn. Kerstman Albert wist zich als eerste in zijn pak te hijsen en verdient daarmee 5 punten. Kerstman Adrie moet het doen met slechts 1 puntje. De rest van de punten gaan naar de overige kerstmannen. Vandaag de tweede opdracht. We gaan kijken hoe soepeltjes de mannen de cadeautjes in de kerstsok krijgen. Achter je stip.
veel gezwommen, dus mijn armen zijn dus wel goed ontwikkeld. Voetbal heb ik ook nog gedaan en dan moet je dus wel ook af en toe een bal ingooien. Dus dat zat er nog wel in. Ik vond de pakjes alleen met het gooien vond ik wat aan de lichte kant. Daarom zwaaiden ze gauw af en daardoor gingen er een aantal mis. Ik keek om me heen en ik zag de verschillende, alleen maar missen. Ik denk, hé, dit gaat goed. Het eerste pakje stuitte af op de rand. Het tweede pakje ging erin. En toen een hele tijd niks. Ik had er 2. Ik denk, oh, als ik nou maar nog... Dus ik had er 3. En ja, want er was er nog 1 met 2. En ik had er 3. Uiteindelijk bleek uit de uitslag dat ik tweede geworden was. Ik voelde me echt geweldig. Ik vond het, ja, dit moest ik winnen. En ik vond het heel fijn. Kerstman Arie was 3 keer trefzeker en wint deze ronde. Kerstman Albert valt door zijn lage score terug naar de 4e plaats. De rest van de punten gaan naar de overige kerstmannen. Vandaag de 3e opdracht. De mannen moeten een groep kinderen zien te vermaken die daarna hun favoriete kerstman kiezen. Goedendag kinderen, blij dat jullie hier zijn. Zo, lieve kinderen. Goedemiddag. Dag lieve kinderen. Joho, vrolijk kerstfeest allemaal. Leuk dat jullie er zijn. Toen ik boven kwam, toen zag ik die kindertjes zitten. Ik denk, yes, daar komt hij weer. Echt weer de kindertjes vertellen van de kerstman. De kerstman gaat een leuk liedje voor jullie zingen. Let maar eens op. Heel lang geleden, voor de allereerste keer. Mijn stem was een beetje vibrerend, anders vibrerend, terughoudender. Jezus is geboren, halleluja, hallo. Een overheerlijk mandarijntje, geef maar even door. Oh dennenboom, oh dennenboom. Daarvoor was er een kerstman en die ging mij een verhaaltje vertellen wat ik opgezocht had van het bestaan van de kerstman. En dat is de hoofdstad van Lapland. Een hele mooie stad met mooie bergen. Het was jatwerk, een soort steelwerk. Dan verstaan ze dat beter. Ja, dat vond ik nou niet zo prettig. Toen ze mochten kiezen, toen dacht ik van ja, mogen de beste gekozen worden. Ja, toen kwamen ze bijna in één ruk allemaal naar me toe. Dat is een geweldig gevoel, ja. Er kwam geen 1 kind op me af. Ik had het best ook willen hebben, ja. Al waren het maar 2 kindertjes geweest. Maar liefst 7 kinderen kozen voor de zangkwaliteiten van kerstman Charlie, die nu op de 2e plek komt. Maar kerstman Arie is ook populair bij de kids en behoudt zijn 1e plaats. De rest van de punten gaan naar de overige kerstmannen. Vandaag alweer de 4e opdracht in deze zinderende kerstslag. De mannen worden getest op hun kerstkennis. Welk kerstliedje is voor het eerst vanuit de ruimte afgespeeld? Ik dacht White Christmas is de populairste aller tijden, dus die zal wel geweest zijn, maar het was het niet. Nou, die was het toevallig. Jingle Bells. Ja, ik ben ook DJ op een internetradiostation. Waar is de kerstman volgens de Europese vertelling geboren? Dat is basiskennis voor een kerstman. Ja, Lapland. Riminova.
Dus ja, Noordpool, net hoe je het noemen wilt. En in de fabeltjes is dat Lapland en in de werkelijkheid was dat Nieuw-Amsterdam. Dus ik had het ook wel goed, maar niet wat jullie hadden. Dus de vraag. Hoeveel rendieren heeft de Kerstman? Dancer, Prancer, Vixen, Comet, Rudolf is erbij gekomen. Blitzen, Thunder, geloof ik. En dan moet ik het ongeveer hebben, denk ik. Het was een teller, 2, 4, 6, 8. Ja, ik denk 4 stelletjes van 2. Ik schrijf 8 op. Ik loop terug naar mijn plek. Ik denk, ach, Rudolf vergeet, die loopt midden voor. Ja, ik was een beetje dom om Rudolf niet op de juiste plek te zetten. Kerstman Arie blijft ijzersterk. Met 2 antwoorden goed behoudt hij de eerste plaats. Maar kerstmannen Willem en Charlie zitten hem op de hielen. De rest van de punten gaan naar de overige kerstmannen. Vandaag, la grande finale. De kerstmannen moeten zo snel mogelijk een cadeautje inpakken. Ik dacht van oei, pakjes inpakken met een hele grote wind, dat wordt moeilijk. Ik denk, nou, ik zag die anderen doen, ik denk dat kan nooit zo moeilijk zijn. Ik kan redelijk tegen de wind. Dus ik heb zelf een boot en daar waai je ook wel eens op weg. Dat ging fout toen ik dacht dat ik het papier om de doos heen kon vouwen. Ik had het plakpapier aan de dingen zitten en daardoor scheurde ik het papier. Ja, ik moest wel stoppen, want ik kon door, maar je moet het pakje afleveren, netjes ingepakt. En dat kon bij mij echt dat kon niet meer. Als ik dit had gewonnen, dat inpakspel, dan had ik nummer 1 geweest. En helaas, ja, nogmaals, het is niet gelukt en het was eigenlijk een blunder van mezelf. Ik ben daar uiteindelijk 4e mee geworden. Ik ben daar niet helemaal tevreden over. Ik had liever 1e geworden. Na een week vol bloed, zweet en tranen is de strijd eindelijk gestreden. Op de 3e plek is geëindigd kerstman Arie Schutte. Yes! Op de 2e plek is geëindigd kerstman Willem Hilhorst. Dankzij de overwinning met het inpakken is de winnaar kerstman Charlie Derks. Hij gaat naar huis met de titel Kerstman 2012. Ik voel me fantastisch, ik voel me geweldig, super, helemaal blij. Ho, ho, ho! Dit was Man bij het Hond. Bedankt voor het kijken en tot morgen. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Doei. Houdoe.